Nou, dit is dus een voorbeeld van een hele slechte oprit. Een van de vele hier in de buurt. Kapotte tegels, wateroverlast na een regenbui en stank door een slechte riolering. Al 10 jaar wachten de bewoners van de Kruidenbuurt op een grondige opknapbeurt van hun wijk. De tegels komen omhoog. Het is heel gevaarlijk voor de kinderen die hier spelen. Die wortels zitten gewoon ook bij hun tegen de riolering aan. Dus het geeft wateroverlast, stankoverlast. Die boom moet er sowieso heel snel uit. Oorzaak voor alle ellende is een conflict tussen de gemeente en Brabant Water. Ze maken ruzie over wie er moet opdraaien voor de kosten van de wijkvernieuwing. Onacceptabel, vindt coalitiepartij PvdA. Het grootste probleem is gewoon starten met de uitvoering. Er is een juridisch conflict. Daar gaan de bewoners helemaal niet over. Dat is tussen Brabant Water en de gemeente. En ja, kom tot een oplossing tijdelijk en begin met de uitvoering, want het moet toch een keer gedaan worden. De plannen liggen er al 10 jaar. Ja, dan blijkt dat de gemeente in de clinch ligt met Brabant Water over het betalen van het verleggen van de waterleidingen. Er loopt een gerechtelijke procedure over en ondertussen ligt alles gewoon stil. Ondertussen lopen de problemen in de Kruidenbuurt op en is er een stille hoop op een oplossing. Sommige straten zien er echt uit als een slagveld. In sommige straten heb je, doordat de riolen toch gewoon echt slecht zijn, wateroverlast, stankoverlast kom je in sommige straten tegen. Dus iedereen wordt er bij tijd en wijle mee geconfronteerd. De wethouder kon niet reageren voor camera. Wel zegt hij dat hij zijn best doet de problemen op te lossen. En dan zou volgend jaar eindelijk de eerste schop in de grond kunnen. De bewoners blijven ondanks alles positief. Nou, mijn huis is gewoon fantastisch en mijn buren zijn fantastisch. En ik vind het dus een hele gezellige straat. Ik heb het ook altijd een hele mooie straat gevonden. Dus ik blijf hier toch wonen. Ik woon hier al 32 jaar. Maar we gaan gewoon de strijd verder aan.